Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैंने आपके सामने पेश करने के लिए सहाबा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के की रवायात. Na de recitatie uit de Heilige Koran geeft Hazur aan dat hij een aantal overleveringen met betrekking tot de dromen en visioenen van de metgezellen van de beloofde Messias alayhi salam zal voorleggen. De eerste van deze overleveringen gaat over Hazrat Muhammad Fazl Sahib. Hij geeft aan dat hij een tijd in Qadian bij de beloofde Messias alayhi salam doorbracht. Hij vervolgt verder dat hij na 5 of 6 dagen terugkeerde, oftewel dat hij Qadian verliet. Hij verklaart, toen ik op mijn plaats van herkomst aankwam, begon ik tabligh-werk te verrichten. En allereerst bezocht ik mijn mentor met de intentie van tabligh. Op een avond was ik met hem in gesprek met betrekking tot tabligh en daarbij ook met zijn vriend Mia Laldin Sahib, die een bewoner van de omgeving was. Muhammad Fazl Sahib geeft verder aan dat hij toen hij die nacht na het verrichten van zijn gebeden in slaap viel, hij de beloofde Messias alayhi salam in zijn droom zag. De beloofde Messias. De beloofde Messias had een kummerband om zijn rug en hij pakte actief mijn hand en nam mij in een hoog tempo mee naar de woonplaats van de heilige profeet vrede zij met hem, in Medina, en daar stonden wij stil. Vervolgens kon ik de beloofde Messias alayhi salam in mijn droom niet zien. Muhammad Fazl Sahib zegt verder dat hij bij de aanblik van de 9 uit klei opgebouwde huizen zei dat de vrouwen van de heilige profeet vrede zij met hem in deze huizen woonden. Aan de noordzijde van deze huizen bevond zich een incomplete moskee en in mijn droom nam ik aan dat dit Masjid Nabwi was. Hierna werd hij 's ochtends wakker en vertelde
Hierna werd hij wakker en 's ochtends vertelde hij zijn mentor Molvi Sahab over deze droom en schonk hem het boek Ainat Kamalat Islam van de beloofde Messias salam. Vervolgens vertrok hij naar huis. 15 dagen later las Molvi Sahib het boek en vertrok richting Qadian. Hij legde de bed af en keerde weer huiswaarts. Ook zijn vriend Mian Laldin legde op deze wijze de bed af. Hazrat Nizamuddin Sahib vertelt dat hij in 1890 of 1891 de bed aflegde. Hij vertelt: Ik had de beloofde Messias salam al lang voor die tijd, in 1883 of 1884 ontmoet. Ik had de bed nog niet afgelegd, maar toen ik na het Asr-gebed de Mubarak moskee via de oude trappen verliet en toen ik me nog op de overdekte binnenplaats bevond, zag ik 2 nobele, lange en goed geklede jonge mannen die vroegen naar het adres van Mirza Sahib. Zij gaven aan dat zij Qadian na een lange reis bereikt hadden. Hazrat Nizamuddin Sahib bood hen te wijzen waar hij was, maar zij gaven aan dat hij achter hen aan moest lopen, want als de beloofde Messias salam zich boven bevond, zouden zij hem herkennen. Hij liep dus achter hen de trap op. De beloofde Messias salam bevond zich in een bijeenkomst en hij zat ontspannen en had zijn tulband afgedaan. Meteen bij binnenkomst vroeg een van deze 2 mannen de beloofde Messias salam of zijn naam Ghulam Ahmad was. Toen de beloofde Messias bevestigend antwoordde, vroeg hij hem of hij zich uitgaf voor de beloofde Messias. Toen de beloofde Messias salam ook hierop bevestigend antwoordde, sprak de jonge man allereerst de vredesgroet assalamu alaikum over hem uit namens de heilige profeet, vrede zij met hem, en vervolgens namens hemzelf. Hij vervolgde dat hij de heilige profeet op een bepaalde dag in zijn droom had ontmoet. Hij droomde dat de hand van de heilige profeet, vrede zij met hem, zich op de rechterschouder van de beloofde Messias salam bevond. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: Haza Messie, oftewel, hij is de Messias. Leg aan zijn hand de bed af en spreek hem de vredesgroet namens mij uit. Hazrat Nizamuddin Sahib zegt dat hij na hiervan getuige te zijn geweest zijn hart oversloeg en hij met toewijding smeekbedes begon te verrichten in Masjid Aqsa. Hij toonde zijn dankbaarheid aan Allah om hoe gezegend hij was dat Allah een nederig persoon als hemzelf op het rechte pad had getoond. En hierna droomde hij de meest zuivere soort dromen. Om alle dromen te beschrijven zou ongelimiteerd papier nodig zijn. Het zijn een ontelbaar aantal dromen, maar Hazrat Nizamuddin Sahib geeft aan een aantal van deze dromen te bespreken. Hij zegt: de laatste droom die een zondaar als ik aanspoorde de bed af te leggen, zal ik verklaren. Ik droomde van een rivier die van oost naar west stroomde. De breedte van deze rivier zou ongeveer 1 mijl zijn geweest en het water was zeer zuiver. Hij schrijft verder een vers uit een Perzisch gedicht om aan te geven hoe zuiver het water was, hetgeen betekent: het is als een oog met een heldere blik, het is als een hart dat zowel in afzondering als in het bijzijn van anderen Allah gedenkt. Vervolgens schrijft Hazrat Nizamuddin Sahib over zijn droom: ik baad in het water en er is geen spoor van angst en ik zwem erin met veel plezier.
Maulvi Abdullah Kashmiri, die op het moment geen Ahmadi was, riep vanuit de zuidelijke oever of ik een bad nam. Hij zei mij eens te kijken naar de plek van mijn hart die helemaal droog was. Daarop keek ik snel naar de plek van mijn hart, dat ondanks dat ik me in het water bevond, droog was. Ik sprong op en schepte het water met mijn handen over die plek, maar deze bleef droog. Vervolgens wendde ik me tot Abdullah en vraag hem wat het betekende. En hij antwoordde, kijk naar het oosten, want ik begaf me richting het westen. Toen ik naar het oosten keek, zag ik daar een zeer grootse brug over de rivier. Op de brug bevonden zich de huizen van de beloofde Messias alayhisalam. En ik zei, ik ga die kant niet op, want daar bevinden zich de huizen van Mirza. Maulvi Abdullah spoorde mij toch aan te gaan. Ik antwoordde hierop weer dat ik niet zou gaan. Maulvi Abdullah smeekte mij hierop om toch te gaan. En ik dank Allah dat ik zwemmend onder die brug doorging, oftewel dat ik me richting het oosten begaf. Toen ik hier aan wal kwam, was de oever begroeid met gras. En na enige inspanning stond ik op deze oever en droogde mijn lichaam af. Maar het water op de plek van mijn hart, de plek die eerst droog was zo nat dat deze niet opdroogde. Dit was dezelfde plek die in het water droog was gebleven, maar nu bleef het water hieruit stromen als uit een bron. Ik ontwaakte en diezelfde dag legde ik de bed af en vond ik rust. Hazrat Khairuddin Sahib, de zoon van Mustaqim-Din Sahib, legde in 1906 de bed af. Hij vertelde een van zijn dromen en vervolgde, ik droomde tevens dat de beloofde Messias alayhisalam het Jumma-gebed verrichtte op de manier dat men het Eid-gebed verricht. Er was een ruimte om de vrijdagspreek te geven en de beloofde Messias alayhisalam nam de heilige Koran mee toen hij deze ruimte binnenging. De ruimte bevond zich in de rechterhoek van de moskee. De beloofde Messias alayhisalam wordt gevolgd door 4 Sikh die gekleed zijn in vuile kleding en het lijkt alsof zij een verborgen wapen meedragen. Ook zij gingen deze ruimte binnen. Op dat moment dacht ik, misschien zullen zij proberen de beloofde Messias alayhisalam aan te vallen. Maar het blijkt echter dat hij gezeten aan een tafel de heilige Koran reciteert en deze 4 Sikh luisteren aandachtig naar de recitatie. Na enige tijd verlaten zij de ruimte met betraande ogen. Ze veegden de tranen uit hun ogen en het leek mij alsof hun harten verzacht waren en het leek alsof zij de volgelingen van de beloofde Messias alayhisalam waren geworden. Ze zeiden zelfs in het Punjabi dat het niet verwonderlijk is dat hij om chanda vraagt, oftewel dat zij hem volgen. Hazrat Abdul Rahim Nayyar Sahib legde in 1901 de bed af en hij vertelt. In 1902 gebruikte de beloofde Messias in een van zijn oproepen de woorden mijn profeetschap. Bij het zien hiervan ervaarde ik een afkeer, want ik begreep niet waarom hij het profeetschap zo openlijk beschreef. Ik was hiervan zo onder de indruk dat ik een aantal dagen met niemand praatte, waarna mij op de 3e dag geopenbaard werd La Raiba Fi. Hierna begaf ik mij naar mijn werk in Awid, waar ik de kans kreeg verder materiaal te bestuderen. Zoer geeft hier aan dat Maulvi Abdul Rahim Sahib hier de bed nog niet had afgelegd, maar er was sprake van een bepaalde verbondenheid aan de beloofde Messias alayhisalam. Hij kreeg de kans om zich verder te verdiepen en hij dankte Allah dat hij zijn kennis vergrootte en hem naar Qadian voerde.
Hazrat Mian Abdul Rashid Sahib, die in 1897 de bed aflegde, vertelt: ik werd aangespoord tot het afleggen van de bed via de aansporing aan het adres van mijn vader en via een droom. Ik zag de heilige profeet, vrede zij met hem, in mijn droom. Hij lag op een bed en hij was ernstig ziek. De beloofde Messias alayhi salam stond aan zijn bed alsof hij op ziektebezoek was. De heilige profeet, vrede zij met hem, stond op van zijn bed, steunend op de schouder van de beloofde Messias alayhi salam. En hij begon een preek te geven over de authenticiteit van de beloofde Messias alayhi salam. Ik droomde vervolgens dat de gezondheid van de heilige profeet, vrede zij met hem, zich had hersteld en dat zijn gezicht opgeklaard was. Ik interpreteerde mijn droom als de herleving van de islam aan de hand van de beloofde Messias alayhi salam. Na deze droom legde ik dus de bed af. Hazrat Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib legde in 1903 de bed af en hij was de broer van Hazrat Tahir. Hij verklaart: ik was ongeveer 7 of 8 jaar en ik kan me goed herinneren dat er thuis besproken werd dat er een persoon was die claimde de hervormer te zijn. Deze persoon droomde dat engelen zwarte planten planten. En ze zeggen dat dit de planten van de plaag zijn. En de plaag zal zich over de wereld verspreiden. En dit is een voorteken van de komst van de beloofde Messias. Hazur voegt hier zelf aan toe dat Allah zelfs kinderen van deze leeftijd, 7 of 8 jaar, begeleidt. De overlevering vervolgt. We bevonden ons in de gemeente Raya. Mijn vader was hier leidinggevend arts aan de lokale ziekenpost. En ik droomde dat er een persoon ons thuis kwam vertellen dat mijn opa van mijn moeders kant eraan kwam. En we renden naar buiten om hem te verwelkomen. Aan de oostkant van de omheining van de ziekenpost bevond zich opa in een wagen. En hij droeg een groene tulband en zijn gezicht was wat gezet. Zijn huid was licht getint en zijn baard wit. De zon scheen en hij zei tegen mij: ik ben hier om jou de Koran te leren. In dezelfde tijd droomde ik ook dat de moskee van Raya, waarvan op de deur La ilaha illallah Muhammad Rasulullah geschreven is. Maar voor zover ik me kan herinneren zijn de woorden iets weggevaagd. Ik ging samen met de beloofde Messias de moskee binnen. En ik zag dat de rijen voor het gebed niet recht waren. De beloofde Messias zorgde ervoor dat de rijen recht werden. Wij hadden ons in deze tijd nog niet tot het Ahmadiyyat bekeerd. Iedereen sprak in die tijd over de ondergang van de islam, het eind van de 13e eeuw en het feit dat dit de tijd was waarin de hervormer zou komen en dat na hem ook Jezus opnieuw nedergezonden zou worden. Hazur voegt hieraan toe dat deze gedachte onder de moslims toen normaal gewoon was, dat de hervormer en Jezus, islam, twee personen waren. De overlevering vervolgt. Mijn moeder sprak met veel enthousiasme over de komst van de hervormer en over de komst van Hazrat Isa alayhi salam. Ze zei dat deze tijd naderde. Ze zei tevens dat de zons- en maansverduisteringen verbonden waren aan de komst van de hervormer en dat dit al gebeurd was. Verder schrijft hij dat het mogelijk is dat de dromen die hij heeft gezien gebaseerd waren op de gesprekken die hij als kind thuis opving. Maar de algemene ervaring was dat zowel jong en oud soortgelijke dromen hadden. Dit waren hemelse aankondigingen van naderende gebeurtenissen. De hele familie van Dr. Abdul Sattar Sahib bekeerde zich tot de Ahmadiyyat en boekte grote vooruitgang met betrekking tot trouw aan het kalifaat.
Hazrat Munshi Qazi Mahmood Alam Sahib, die in 1898 de bed aflegde, vertelt: de beloofde Messias salam stuurde mij bij aankomst in Qadian samen met Hamad Ali Sahib naar het gastenverblijf met de boodschap dat hij ons na het Zohar-gebed zou ontmoeten. Wij begaven ons naar het gastenverblijf en daar aten wij en rusten wij. Toen werd opgeroepen tot het Zohar-gebed. Hamad Ali Sahib had mij al aangeraden in de eerste rij plaats te nemen en hierdoor nam ik al plaats, voortijdig plaats in de eerste rij. De beloofde Messias salam kwam binnen en verrichtte het gebed. Na het gebed draaide de beloofde Messias zich richting mij en zei: wanneer denkt u te vertrekken? Ik gaf aan dat ik een aantal dagen zou blijven. De beloofde Messias salam spoorde mij aan minimaal 3 dagen te blijven. De tweede dag verzocht ik de bed af te leggen na het Zohar-gebed. De beloofde Messias salam zei: nee, nog niet. Blijf enige tijd en leer ons kennen en leg daarna pas de eten af. Ik droomde echter de eerste nacht dat ik in het gastenverblijf sliep. Hazur voegt hieraan toe dat Allah op deze manier leidde. Hazur zegt verder dat niet Ahmadis vaak zeggen en dat sommige anderen dit ook denken, dat mensen in die tijd zonder zich te bezinnen de bed aflegden en dat de beloofde Messias salam dit zomaar toestond. Hij keek echter naar de persoon en nam de bed pas af wanneer hij gerustgesteld was dat de persoon zelf geen twijfel meer had. Hazrat Munshi Qazi Mahmood Alam Sahib vervolgt verder dat hij droomde dat er een hemels licht uit de hemel nederdaalde. Zijn lichaam via het ene oor binnenging. Het licht reisde vervolgens door zijn lichaam en verliet het door het andere oor en steeg vervolgens weer op richting de hemel. Vervolgens benaderde hem een ander licht. Het bevatte ontelbare kleuren, als in een regenboog. Het leek alsof de hele wereld verlicht werd. De rust en harmonie die dit uitstraalde, kan ik niet beschrijven. Bij het ontwaken besefte ik dat deze droom betekende dat ik een ruim deel van de goddelijke zegeningen zou ontvangen en dat ik de bed zou moeten afleggen. Op basis van deze droom verzocht ik de beloofde Messias salam de tweede dag na het Zohar-gebed mij de bed af te nemen. De beloofde Messias salam wees mijn verzoek echter af en hield vast aan de eis van 3 dagen. De derde dag zei ik hem na het Zohar-gebed dat ik gerustgesteld was en smeekte hem bijna de bed bij mij af te nemen. Ik legde de bed af aan de gezekende hand van de beloofde Messias salam en vertrok vervolgens naar Lahore. Hazrat Munshi Qazi Mahbub Alam Sahib vertelt verder dat er een advocaat in Lahore was, genaamd Karim Baksh Sahib, die de beloofde Messias op een zeer vulgaire manier uitschold. Op een dag vroeg hij tijdens een discussie wie kon bewijzen dat Hazrat Isa salam, oftewel Jezus, gestorven was. Hij antwoordde: ik kan dat beschrijven. Opeens sloeg hij mij in mijn gezicht, waardoor ik het bewustzijn verloor en viel. Toen ik thuis kwam, droomde ik de volgende avond dat Karim Baksh zich op een kapot bed bevond. En onder zijn bed bevond zich een put waarin hij viel. Hij leek totaal hulpeloos. De volgende ochtend bezocht ik hem en zei hem dat mij in een droom was verteld dat hij vernederd zou worden. Na korte tijd bleek dat zijn dochter, die een weduwe was, buiten het huwelijk om zwanger bleek. Zij pleegde abortus, maar hierbij stierven zowel de baby als de moeder. En toen de politie hiervan hoorde, werd dit onderzocht, wat hem een behoorlijke som geld en zijn eer kostte.
Uit schaamte kwam hij zijn huis niet uit. Toen ik hiervan hoorde, zocht ik hem thuis op en riep hem. Hij kwam naar buiten en ik vroeg hem of hij de straf voor de tegenstanders van de beloofde Messias ﷺ had geproefd of dat hij dit nog onvoldoende vond. Hij schold mij uit en ging beschaamd naar binnen. Hazur merkte hierop dat hij hier geen lering uit trok en hij kwam Hazrat Munshi Qazi Mahmud Alam Sahib nooit meer onder ogen. Hazur geeft aan dat soortgelijke gebeurtenissen in Pakistan nog steeds voorkomen. En hij geeft aan dat dit uit voorzorg niet naar buiten wordt gebracht, omdat de situatie dat momenteel niet toelaat. Allah blijft wraak nemen op de vijanden van de beloofde Messias ﷺ. Verschillende personen schrijven naar Hazur op welke wijze Allah wraak neemt op de vijanden van de beloofde Messias ﷺ en op welke wijze zij vernederd worden. Hazur geeft aan dat wanneer de tijd rijp is, deze gebeurtenissen bekendgemaakt zullen worden, maar dat het geloof van de mensen die deze gebeurtenissen meemaken en zien, hierdoor in ieder geval versterkt wordt. Hazrat Maulana Ghulam Rasool Sahib Jiki legde de bed in 1897 per brief af. 2 jaar later ontmoette hij de beloofde Messias ﷺ. Hij verklaart: Maulvi Imamuddin Sahib bezocht Qadian eenmaal voordat ik dat deed, dus voor 1899. Hij kwam echter terug gevuld met tegenstandige gedachten. Hij bezocht Qadian, maar legde de bed niet af. Hij werd juist gesterkt als tegenstander van de beloofde Messias ﷺ. Maar toen ik herhaaldelijk droomde en zag dat heilige profeet, vrede zij met hem, Qadian bezocht, had dit ook effect op hem. We reisden beiden naar Qadian en legden in 1899 de bed af. Toen wij de Mubarak Moskee naderden, ging imam Sahib mij voor op de trap. Ik had gehoord dat men vrome mensen niet met lege handen zou moeten bezoeken. Op de trap haalde ik 1 rupee tevoorschijn. Maulvi Sahib groette de beloofde Messias ﷺ, die hem zei de jonge man die zich achter hem bevond naar voren te roepen. En toen ik verscheen barstte ik uit in tranen bij het opmerken van de hoge status van de beloofde Messias ﷺ. De beloofde Messias ﷺ streek herhaaldelijk over mijn rug en stelde mij gerust. Maar ik kon niet ophouden te huilen bij de herinneringen aan mijn droom waarin ik zag dat de heilige profeet, vrede zij met hem, Qadian had bezocht. Mijn huilen werd ook beïnvloed door mijn gemoedstoestand bij het zien van de beloofde Messias ﷺ. Hazrat Chaudhry Ahmad Sahib legde de bed in 1905 af. Hij verklaart: zelfs voor het lezen van de boeken van de beloofde Messias in Rawalpindi droomde ik van de tombe van Hazrat Dada Ganj Baksh. Het voelde voor mij alsof dit de tombe van de heilige profeet, vrede zij met hem, was, waaromheen zich een zilveren afscheiding bevond. Een persoon had een bloemenketting in zijn hand en hij strekte zijn handen uit naar het graf tot deze naar beneden zonken. Voor mij voelde het alsof hij de bloemenketting onder het gezegende lichaam van de heilige profeet, vrede zij met hem, plaatste. Dit leidde ertoe dat de overledene in de vorm van een 12-jarige jongen oprees. Allereerst omhelste hij mij. Het gezicht van deze jongen leek op dat van de beloofde Messias ﷺ. Ik vroeg mij in mijn droom af hoe de boodschapper van Allah tegen het woord van Allah in herboren kon worden. En ik dacht vervolgens ook dat de beloofde Messias die aangeeft naar het voorbeeld van de heilige profeet te zijn, en vroeg mij af of mijn droom mij niet hetzelfde liet zien. Hierna ontwaakte ik en na deze droom had ik enige indruk van de authenticiteit van de beloofde Messias ﷺ. Hazrat Meher Ghulam Hassan Sahib legde de bed in 1898 of 1899 af. Hij verklaart: een jaar voor het afleggen van de bed behoorden wij tot de Chakralwi-secte en daarna bekeerden wij ons tot de Ahle Hadith.
Een Ahmadi kwam in onze wijk wonen. Wij lieten hem het gebed niet in de moskee verrichten en wij lieten hem ook geen water uit de put halen, omdat wij vonden dat hij geen moslim meer was. Ik droomde toen dat ter westen van onze put een huis van Amerikaanse pastoren was. Er was een weg naar het westen en op de weg stond een man die een vlieger opliet. Ik keek naar hem en ook naar een andere persoon die ernaast stond. Ik zag dat zich in het huis van de pastoor een versierde troon bevond. En daarop was een mooie jongen gezeten die de fluit bespeelde. De troon zweefde in de lucht. De oude man die de vlieger stuurde zijn vlieger richting die jongen, totdat de vlieger het hoofd van de jongen raakte. Zodra de vlieger hem raakte, begon zich rook te vormen en zowel de jongen als de troon verdwenen. Eerst werd het gezicht van de jongen zwart en vervolgens loste hij op in rook. De vlieger raakte door dit alles niet beschadigd. Ik vertelde deze droom aan Maulvi Faizdin Sahib in de moskee die bekend staat als de moskee van de duiven. Hij vertelde mij echter dat deze geen betekenis droeg en raadde mij aan hier geen aandacht aan te besteden. Hazrat Mir Ghulam Hassan Sahib vertelt ook een andere droom. Hij verklaart: ik liep samen met mijn broer door een markt. Het hele dorp behoorde tot de Hindoes en wij hoorden een oude man de heilige Koran reciteren. Toen wij terugkeerden was hij nog steeds aan het reciteren. Ik dacht dat hij een toegewijd en moedig moslim zou moeten zijn om in een hindoedorp de heilige Koran te reciteren. Toen ik na het afleggen van de bed de foto van de beloofde Messias a.s. zag, bleek dat hij dezelfde persoon was als de man die in mijn eerste droom vliegerde en de man die in de tweede droom de heilige Koran reciteerde. Hazrat Mir Ghulam Hassan Sahib, die de bed in 1898 aflegde, verklaart: ik reisde een keer naar Qadian. De beloofde Messias a.s. vroeg mij hoe het ervoor stond met de plaag in Sialkot. Ik vertelde over de situatie. Tevens vertelde ik ook over mijn droom waarin ik zag dat gewapende politieagenten bij mijn huis stonden. De beloofde Messias a.s. zei mij dat mijn huis van de plaag bespaard zou blijven. Allah zou mij beschermen. Ik werd inderdaad veiliggesteld van de plaag. Hazrat Sheikh Ata Muhammad Sahib Patwari Manjuma verklaart dat hij na de geboorte van zijn zoon Abdul Haq naar Qadian reisde. Terwijl hij in de moskee sliep, droomde hij het volgende. De beloofde Messias a.s. liep in deze moskee heen en weer. In de moskee stonden verschillende dozen en kisten en hij schreef mijn naam met rode inkt in een boek en zei: zeg tegen Abu Fateuddin dat de Jalsa dit jaar niet op de 13e gehouden zou worden. De moskee was op dat moment niet zo ruim. Ik droomde dat voor de deur 7 patwari, oftewel ambtenaars, gezeten waren. Van deze 7 riep de beloofde Messias a.s. alleen mij naar binnen. Toen ik de beloofde Messias a.s. om de interpretatie van deze droom vroeg, gaf hij aan dat 7 ambtenaars zich zouden bekeren tot het Ahmadiyyat. Hazrat Malik Ghulam Hussain Saab Muhajir, die in 1891 de bed aflegde, verklaart: in Rohtas luisterden we naar hoe Munshi Ghulam Sahib, onze broer, voorlas uit boeken, marsia, rouwliederen en andere poëzie. Wij behoorden tot de religia en deden aan de Mahtam-traditie en ook aan andere rituelen. Hij las onder andere overleveringen van Imam Ghazali en Sheikh Attar voor. Op een dag zei hij: als iemand een boek als Sirajul Salikin, geschreven door Imam Ghazali, zou kunnen schrijven, hij bereid zou zijn tot 400 mijl te lopen om deze man te ontmoeten. Toevallig kregen wij Tawzi Maram en Fateh Islam in handen en deze boeken werden door Baba Qutbuddin van Malar Kotala meegenomen.
Hij droomde dat hij naar Sialkot was gereisd en de beloofde Messias had ontmoet. En hij maakte vervolgens werkelijk plannen om daarheen af te reizen. En zag de beloofde Messias salam precies op de wijze waarin hij hem in zijn droom had gezien. Hij bracht deze 2 boeken mee. En op zijn terugreis ontmoette hij Munshi Ghulam Sahib en zei hem dat hij de boeken een aantal dagen mocht lenen omdat hij zelf nog verder doorreisde. Munshi Ghulam Sahib las ons deze boeken voor en zei dat deze geschriften van een veel hoger niveau waren dan die van Imam Ghazali en Sheikh Attar. De beloofde Messias salam had in deze tijd mensen uitgenodigd tot Ahmadiyyat. En ik schreef samen met Munshi Ghulam Sahib en Munshi Alladitta Sahib een brief waarin wij de bai'at aflegden. Dit gebeurde in 1891. Ik herinnerde mijn broer eraan dat hij had gezegd dat hij voor zo'n persoon bereid zou zijn 400 mijl ter voet af te leggen en dat hij deze belofte nu zou moeten nakomen. We hadden de boeken gelezen, we hadden de bai'at afgelegd en de jalsa van 1892 was gepland. Ik spoorde mijn broers aan samen daarheen af te reizen en de beloofde Messias salam te zien en de jalsa bij te wonen. Wij stemden alle 3 toe. Ik had een winkel een aantal mijl van mijn huis en we besloten over 2 dagen te vertrekken. Maar toen ik terugkwam waren mijn broers al vertrokken richting het station van Karyala. Ik stapte in Jhelum op de trein en wij ontmoetten elkaar in Karyala en kwamen de volgende dag in Lahore aan. We aten wat en men gaf ons aan dat de trein om 6 uur zou vertrekken. Ondertussen bezochten we musea en dierentuinen. Op het station kochten we een ticket voor Patiala. We kwamen om 11 uur 's avonds aan bij een herberg in Patiala. Het was er vies en er waren geen bedden beschikbaar. En we wilden daar niet verblijven en zochten onderdak in een moskee. Toevallig bleek dat dit de moskee van Mohammed Hussain Bartwali te zijn. Toen we 's ochtends na het gebed gezeten waren, vroeg hij waar wij vandaan kwamen. Wij spoorden Munshi Ghulam Sahib aan, omdat hij geleerd was en deze persoon ook een Molwi leek, en we stuurden hem aan het gesprek te voeren. Hij vertelde Molwi Sahib dat we uit Rohtas Jhelum kwamen. Molwi Sahib nam aan dat we gasten waren en serveerde ons een dessert. Hij vroeg vervolgens wat onze eindbestemming was. Munshi Sahib antwoordde dat Qadian was. En hij vroeg ons wat we daar wilden. En Munshi Sahib antwoordde dat de beloofde Messias salam aangekondigd had dat hij de Messias was. En hij had tevens een jalsa gepland die wij van plan waren te bezoeken. Verder schrijft hij: ik ben vergeten te vertellen dat toen wij in Rohtas luisterden naar de geschriften van de beloofde Messias, salam, onze broer Alladitta zei dat dit geen kleine uitspraak was van de beloofde Messias, dat Jezus gestorven was en dat hij de tegenwoordige gedaante van Jezus was. Degene die dit kon schrijven was niet zomaar een persoon die een fout die al 1300 jaar in omloop was durfde te corrigeren. Toen wij met Molwi Mohammed Hussain Bartwali zaten, vroeg hij ons of wij ons verstand hadden verloren. Als Mirza Sahib een geloofwaardig persoon zou zijn, zou hij zichzelf toch bekeren. Hij zei dat hij Mirza Sahib goed kende en dat dit voor hem een zakelijke onderneming was die geen kans van slagen had. Hij raadde ons aan ons geld niet te verspillen aan de reis naar Qadian, want wat was het punt van dit bezoek? Mijn medereizigers waren stil, maar ik zei dat het geld al uitgegeven was en dat we zeker door zouden moeten reizen naar Qadian. Na het eten vertrokken wij. Aangekomen in Qadian was de jalsa aan de gang. 25 tot 30 personen waren er aanwezig. Er stond een podium en er waren een aantal rijen matten. Het eten werd geserveerd. Dr. Abdul Hakim regelde verblijfsplaatsen voor de gasten en hij regelde ook onderdak voor ons. Na het doorbrengen van de nacht en het ontbijt namen wij vanaf 10 uur 's ochtends deel aan de jalsa.
De beloofde Messias salam kwam aan en toen hij plaatsnam op het podium, zei ik tegen mijn metgezellen en broers: kijk, hebben jullie ooit zo'n stralend gezicht gezien? Hoe ongelukkig zouden we zijn geweest als we Maulvi Mohammed Hussein Bartalwi geloofd zouden hebben. Hakim Abdul Samad Sahib legde de bed in 1905 af. Hij verklaart omtrent een ontmoeting met de beloofde Messias salam het volgende. De beloofde Messias salam zei tijdens zijn toespraak: Allah heeft mij als Messias Maud gezonden. En diegenen die door hun eigen gebrek aan kennis geen beslissing kunnen nemen omtrent mij, zouden de volgende smeekbeden moeten herhalen die Allah in de 5 dagelijkse gebeden heeft laten kennen. Ihdina sirat al-mustaqim, sirat al-lazina an'amta alayhim. Ze zouden dit gedurende de dag vele malen moeten herhalen. En binnen maximaal 40 dagen zal Allah hen leiding schenken. Ik begon deze smeekbeden meteen te herhalen. En binnen een week ontving ik leiding van Allah. Ik droomde dat ik me in de moskee van mijn wijk bevond. De beloofde Messias salam arriveerde. En ik wilde hem de hand schudden, toen een blinde Maulvi mij tegenhield. Toen ik de beloofde Messias salam via de andere kant wilde benaderen, hield hij mij opnieuw tegen. En toen ik de derde keer probeerde de beloofde Messias salam te benaderen, deed hij hetzelfde. Hierop werd ik boos en ik hief mijn hand op om hem te slaan. De beloofde Messias salam zei echter: nee, wees niet boos en sla hem niet. Ik vertelde hem dat ik hem slechts de hand wilde schudden en deze Maulvi mij tegenhield. Hierna werd ik wakker. 's Ochtends vertelde ik deze droom aan Mir Qasim Ali Sahib en Maulvi Mahbub Ahmed Sahib in het bijzijn van Mr. Qadir Baksh Sahib. Mir Sahib vertelde mij dit op te schrijven en dat deed ik. Daarna zei hij mij hieronder te schrijven dat ik aan de hand van deze droom de bed wilde afleggen. Mahbub Ahmed Sahib, die geen Ahmadi was, zei mij dat ik het temperament van mijn vader kende en dat deze mij geen minuut langer in zijn huis zou laten verblijven. Ik zei dat mij dit niet uitmaakte en de beloofde Messias salam accepteerde mijn bed en schreef mij dat zelfs als ik bedolven zou worden onder gescheld, ik hierop niet zou mogen reageren. Hazur geeft aan dat dit een aantal gebeurtenissen waren die hij wilde aanhalen. Mogen Allah het nageslacht van deze personen de mogelijkheid schenken de Jamaat trouw te blijven. Mogen hij ons allen de mogelijkheid geven ons geloof en onze trouw te versterken. In Qadian zijn momenteel de voorbereidingen voor de Jalsa gaande. Morgen begint daar inshallah de Jalsa. Mogen Allah deze Jalsa op iedere mogelijke wijze zegenen. Hazur spoort alle gasten aan te proberen hier maximaal van te profiteren. Hazur spoort de gasten uit 21 of 22 landen die daar momenteel aanwezig zijn, om het doel waarmee ze naar Qadian zijn afgereisd te proberen te behalen. Hun tijd te vullen met gebeden en de heilige plaatsen waar de beloofde Messias salam bad te bezoeken en daar te bidden. Hazur spoort aan vooral te bidden voor de vooruitgang van de Jamaat. Besteedt speciale aandacht aan de gebeden met betrekking tot het overwinnen van de vijand. Deze gebeden zouden de meest belangrijke gebeden moeten zijn. Houd ook het moslim-nageslacht in uw gebeden. Mogen Allah hen op het rechte pad leiden en hen leiding verschaffen. Mogen Allah hen de mogelijkheid geven de imam van deze tijd te aanvaarden. De situatie in verschillende moslimlanden en in het bijzonder in het Midden-Oosten is zorgwekkend, vooral in Syrië. Ahmadis die daar wonen schrijven dat de omstandigheden zo erbarmelijk zijn dat buitenstaanders zich deze niet kunnen voorstellen. Hazur spoort aan deze personen in uw gebeden te herdenken. Gedenk het gehele Syrische volk en in het bijzonder de Ahmadis in uw gebeden. Mogen Allah hen op iedere mogelijke wijze van ieder kwaad en iedere moeilijkheid beschermen. Mogen Allah de regering en de burgers die tegen elkaar strijden leiding verschaffen.
Mogen Allah hen in staat stellen hun problemen met wederzijds begrip en dialoog op te lossen. Zowel extremisten als anti-islamitische groeperingen proberen te profiteren van deze situatie. Mogen Allah deze beide vernietigen, zodat de herhaalde pogingen om de islam in het verval te brengen onvolbracht blijven. En zodat het mooie beeld van de islam dat de Ahmadiyya-gemeenschap de wereld laat zien, duidelijk zichtbaar wordt. Mogen Allah onze intenties, pogingen en plannen zegenen. Mogen Allah ons in staat stellen het mee te maken dat de wereld zich onder de vlag van de islam verenigt. Hazur spoort nogmaals de bezoekers van Jalsa Salana aan deze gebeden op de voorgrond van hun gedachten te houden. Hazur geeft aan dat hij hiernaast na het vrijdaggebed 3 janaza gebeden zal leiden. Het eerste gebed is voor professor Bashir Ahmed Chaudhry Sahib, de zoon van Sirajuddin Sahib uit Lahore. Op 2 november overleed hij na een kort ziektebed op 68-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was aanwezig in de Noor Moskee in Model Town tijdens de droevige gebeurtenissen in Lahore op 28 mei 2010. Hij werd geraakt door meerdere kogels en was zwaar gewond. Zijn rechterarm, been en heup liepen zware verwondingen op. Hij was 1,5 jaar onder behandeling van verschillende specialisten en onderging zwaar fysiek en psychisch letsels, maar klaagde desondanks niet. Hij onderging alles op een dappere en geduldige wijze en leerde opnieuw lopen, maar het was Allah's wil dat hij zo zou overlijden. Hij was zeer regelmatig in het verrichten van zijn gebeden en hield erg van de heilige Koran. Hij was nederig en zeer betrokken bij Jamaat-werk. Hij was zeer gehecht aan het instituut van Khilafat. Hij had een masterdiploma in Engels en economie en was professor Engels aan de Universiteit van Punjab en adviseur. Daarvoor was hij professor Engels aan het FC College. Hij was auteur van 6 Engelse tekstboeken die in verschillende scholen worden gebruikt. Hij was een Engels poëet. En hij was werkzaam binnen Waqf-e-Nau en Talim. Zijn huis in Gulberg, Lahore was 20 jaar lang een gebedscentrum. Hij was zeer regelmatig in het betalen van zijn chanda en liet een vrouw, 5 dochters en 2 zoons achter. Mogen Allah hen geduld schenken. Hazur bidt tevens voor het hiernamaals van de overledene. De tweede janaza betreft Babar Ali Sahib, die op 17 december op 30-jarige leeftijd verongelukte. Zijn dood was een soort van martelaarschap. Hij was met een andere Ahmadi genaamd Sheikh Abdul Qadir Sahib onderweg naar huis van een Jamaat-reis, toen zijn motor op een smalle weg door de ontstane mist frontaal botste op een aansnellende tractor. Door het ongeval raakten ze beide zwaar gewond. Het was een verlaten plaats en het duurde even voor hulp arriveerde. Hij overleed onderweg naar het ziekenhuis aan de zware verwondingen op zijn borst. De overledene was goedaardig, hardwerkend en gehoorzaam. Hij had zijn leven aan de Jamaat opgeofferd en was bijzonder betrokken bij MTA-werk. Zijn vader was al in zijn jeugd overleden en hij liet een moeder en een getrouwde zus achter. Mogen Allah zijn moeder geduld schenken. De overledene was een Musi. Abdul Qadir Sahib is ook gewond geraakt en Hazur bidt tevens voor zijn snelle herstel. De laatste janaza is voor mevrouw Rubina Nusrat Zafar Sahiba. Zij was de weduwe van Mirza Zafar Ahmed Sahib Shahid, die martelaar werd te Darul Zikr Lahore op 28 mei 2010. Op 3 december overleed zij aan kanker na een ziektebed van ongeveer 2 jaar.
En zij liet groot geduld en standvastigheid zien na het overlijden van haar man. Toen het lijk van haar man naar huis werd gebracht, spoorde ze iedereen op niet te huilen en zich te verenigen met Allah's wil. Hoewel de tranen uit haar ogen stroomden, steunde ze anderen in hun verdriet. Zij verbleef een tijd in Sierra Leone met haar vader en na haar huwelijk in 1988 vertrok ze met haar man naar Tokio, waar ze de Jamaat diende als onder andere Sadr Lajna. Ze was zeer verbonden met het instituut van Khilafat en bij het luisteren naar vrijdagspreken maakte zij aantekeningen die zij vervolgens aan anderen vertelde. Haar lange ziektebed heeft ze met veel geduld doorstaan en ze klaagde niet. Ze betaalde chanda over ieder klein bedrag dat ze als cadeau ontving en haar jongere broer was Sekrimal en hij spoorde haar aan de chanda in eenmaal te betalen, maar zij wilde alles liever zonder uitstel betalen. In 2011 bezocht zij de Jalsa van het Verenigd Koninkrijk en hoewel de diagnose toen al gesteld was, was ze in goede gemoedstoestand. Zij had geen kinderen, mogen Allah haar zegenen. Amin. बात को एमटी पर सुनती थी और पॉइंट्स नोट किया करती थी और फिर उनको मुख्तलिफ मौक़ों पर बताया करती थी। इतना लंबा अर्सा की तकलीफ़ है, उसमें बड़ा नहायत सब्र से इन्होंने इसको तकलीफ़ को बर्दाश्त किया। कभी हरफ शिकायत ज़ुबान पर नहीं आया। कोई छोटा सा छोटा तोहफा भी मिलता था इनको रकम की सूरत में, उस पर चंदा अदा कर दिया करती थी फ़ौरन। इनके छोटे भाई सेक्रेटरी माल थे, तो वो कहा करते थे कि चंदा महीने में एक दफ़ा दे दिया करें इकट्ठा ही। तो कहते थे जब कोई आमद हो उसी को चंदा देना है, ताकि खुदा ताला के मामलों में मामूली सी भी तख़ीर ना हो। 2011 के जलसे में यहाँ आई थी, बीमारी के बाद आई थी, लेकिन अल्लाह के फजल से बड़े हौसले में थी। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए। औलाद कोई नहीं थी इनकी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल-क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल-मुनकरि वल-बग़ि य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।